Wanneer viel je nou op een topvrouw? Oh, wanneer? Ja, wanneer? Nou, momenteel viel ik niet op een topvrouw. En waarom? Wel iets. Ja. Waarom? Nee. Omdat ze nou... Waarom? Ja. Omdat ze zonder wedstrijd is misschien. Omdat ze nou echt even wat aan zichzelf... Oh ja. Ja, Ik denk dat hoeveel stel je momenteel? nou, ik heb zijn, ik viel me altijd op vrouw, omdat ik gewoon na 4 weken lang niks aan mezelf in heb. Dat is gewoon nou, die doet het aan mezelf. Ja, dat is zuster geweldig. Ja, zo dan. Pietske is zuster. Pietske is zuster echt super leuk uit, joh. Ja, maar het diert om aan een stroom die een echte vrouw viel. Nou, 20 Ik zou niet zitten, we hebben 8 vrouwen in de auto. Ja. Alle binnen met de heiden stonden voor de raam te zwaaien. Wij gaan er even op uit. Ja, oké. Ja, dat is echt leuk. En best wel groep of net?